Goedenavond, het is zondag 7 november. Dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Je eigen QR-code op je kleding laten drukken. Anoushka uit Oostburg kwam op het idee toen ze laatst meedeed aan de marathon van Rotterdam. Ik dacht, daar moet je een QR-code voor hebben. En ik heb niet vaak mijn gsm mee. Dus met al dat publiek daar zo. En dan die gsm, dat zag ik niet zitten. Dus ging ze op zoek naar een drukker die dit wilde doen. Ze kwam uiteindelijk terecht in België. De drukker moest wel even lachen inderdaad. Zo van, oh jee, moeten we dat doen? Hij deed het en sindsdien is Anoushka de trotse eigenaar van haar eigen QR-kledinglijn. En ja, het werkt. Ik heb er al heel leuke reacties over gekregen. Zo van, goh, is dat nu echt die QR-code? Ja, dat is echt die QR-code. Nou ja, dus ik vind het zelf wel gaaf. Alleen komt ze er ook haar eigen zwembad mee binnen. Het antwoord is ja. Maar dat kwam omdat er gisterochtend niet op QR-codes werd gecontroleerd. Het grootste deel van de boulevards in Vlissingen gaat in de zomer dicht voor verkeer. Dat zorgt voor heel wat discussie. Maar de gemeente zet door. Wat we willen is, we willen echt dat die boulevards achter mij, dat echt verblijfsboulevards worden met een hoge kwaliteit, alleen voor voetgangers en fietsers. Ja, en daar gaan we echt voor 2024 mee beginnen. Het rondje Boel is wel een heilig huisje hier. Krijgt de gemeente veel commentaar? Wordt u veel aangesproken? Nou, we hebben natuurlijk een petitie gehad en er zijn ook politieke partijen die zich echt hard maken voor dat rondje boulevard. Aan de andere kant zien we dat het compromis dat er nu ligt er toch ook voor zorgt dat ook in de zomer, als je over de boulevard wil, kan je over de boulevard eruit en natuurlijk gewoon genieten. En ik denk dat heel veel mensen ook in de zomer heel graag flaneren over de boulevard, lopen over de boulevard. En dan krijg je nu echt wel kwaliteit ervoor terug. Veel ondernemers zijn bang dat het ze klanten gaat kosten. Maar dat ziet de wethouder anders. Het kan juist klanten opleveren. Ja, de kwaliteit die we met elkaar weten te creëren biedt ook de ruimte voor ondernemers om te denken aan andere mogelijkheden om aan inkomsten te komen. Grotere terrassen, kiosken die misschien op plekken kunnen verschijnen. Ja, en doordat die auto nu zoveel ruimte in beslag neemt, is die ruimte er op dit moment eigenlijk niet. Er zijn ook ondernemers die wel enthousiast zijn. Ik ben vooral blij met het feit dat de gemeente Vlissingen wat wil doen aan de boulevard. Mooie plannen heeft om het nog mooier te maken dan dat het is. En dat het rondje Boele weggaat, dat is heel jammer. Maar ik denk niet dat je niet kunt blijven genieten van de boulevard. En sterker nog, ik denk dat als het nog mooier wordt en nog unieker wordt, dat je er nog meer van kunt genieten. Misschien op een andere manier, maar ik geloof wel in een betere toekomst. De gemeenteraad van Vlissingen is er nog niet uit. Ze moeten nog een definitief besluit nemen over het afsluiten van de boulevards. Ga maar kijken wie de eerste paddenstoel vindt. Paddenstoelen zoeken in het bos van Schouwen-Duiveland met gids Ine van der Ven is een garantie op succes. Kijk met mijn spiegeltje eronder en dan zie ik een geel steeltje en de gele onderkant. En dit zijn dus zwavelzwammetjes. De deelnemers aan de paddenstoelenzoektocht keken vanmiddag hun ogen uit. Want ze zijn er nu in allerlei soorten, kleuren en vormen. Of als vlekken op blaadjes, zoals deze. Esdoornvlekkenzwam. Die sporen op dat blad, dat is iets nieuws voor mij. Dat kende ik dus helemaal niet. Dus, nee. En ook verschillende paddenstoelen, ja, herken je wel. Maar de namen weet ik ook niet allemaal. Dat is de stinkparasolzwam. Stinkparasolzwam? Ja. Iedereen doet enthousiast mee en sommigen houden een hele boekhouding bij van alles wat ze zien. Omdat ik een spreekbeurt ga doen, denk ik, over paddenstoelen. En dan heb je alles alvast mooi opgeschreven. Ja. En dat in het weekend. De paddenstoelzoekers konden van alles aan Ine vragen. Welke paddenstoelen eetbaar zijn, bijvoorbeeld. Je kan ze allemaal eten, maar sommige maar 1 keer. Want dan ben je dood. Dus koop ze maar lekker in de winkel. En weet je, als je ze laat staan, heeft iedereen er nog plezier van. En zo is het maar net. En voor het Zeeuwse sportnieuws gaan we naar Stefan Nijpjes. Sherin van Anrooy uit Capelle is vanmiddag in Drenthe Europees kampioene veldrijder geworden bij de belofte. Het is voor de 19-jarige Beverlandse opnieuw een internationale hoofdprijs na haar wereldtitel veldrijden bij de junioren van vorig jaar. Van Anrooy had vanmiddag op de Vanberg in Drenthe een voorsprong van 17 seconden op Puk Pieterse, haar landgenote. Zometeen is er weer een nieuwe aflevering van Omroep Zeeland Sport met daarin samenvattingen van de voetbalwedstrijden Tenneuzense Boys tegen Papendrecht
En Xerxes DZB tegen Kloetingen, allebei in de eerste klasse B. En Kloetingen kwam weer niet tot winst, het werd 1-1. En Valentijn van Keulen miste bij een 1-1 stand een penalty. Kloetingen wint weer niet en laat 2 punten liggen. En dat is best zuur voor een ploeg die kampioen wil worden. We zitten natuurlijk eventjes in de mindere fase. We hebben geroepen, we gaan voor kampioenschap, dat gaan we ook. Maar op het moment dat het niet lukt, dan krijg je onderweg twijfels. En we zijn een nieuwe groep die denk ik wat meer tijd nodig heeft. Zometeen ook aandacht voor de Moerschanscross in Hulst, dat is atletiek. Waar Monica Sandersen uit Vlissingen bij de vrouwen won. En bij de mannen ging de overwinning naar Younes Titan uit Drijschor. Hij kwam als eerste over de streep bij de Liniedijk. Dat en meer straks in Omroep Zeeland Sport. Tot zo. Na de regen van afgelopen nacht is het vanochtend al snel weer droog geworden en hadden we een afwisseling van bewolking en ook blauwe lucht en zon. En dat bleef eigenlijk de hele middag zo, met een temperatuur rond 11 à 12 graden. Vanavond en vannacht hebben we ook flinke opklaringen. Het is rustig met een zwakke tot matige westenwind en de temperatuur zakt naar 5 tot 9 graden. Wellicht krijgt Schouwen-Duiveland een enkel licht buitje. En ook morgen kan in diezelfde hoek, plus Zuid-Beveland, misschien ook een enkel lichtbuitje gaan vallen. Maar op de meeste plaatsen blijft het droog en houden we geregeld de zon. De temperatuur ligt morgen rond 11 à 12 graden en er is opnieuw weinig wind, zwak tot matig uit het westen. De komende dagen houden we ook overwegend droog weer en regelmatig zon onder invloed van een hoge drukgebied wat niet ver bij ons vandaan ligt. Vooral dinsdag wordt een zonnige dag. Daarna zien we wel af en toe wat bewolking en later in de week is er ook kans op mist. Tot zover. Straks dus nog Omroep Zeeland Sport. Een hele fijne avond nog en heel graag tot morgen.